Ja, goedenavond. Goedenavond. Welkom bij de Speelkraam. Ja, afgelopen weekend had ik dat zeg maar een idee om gewoon gaat filmpjes te streamen met kameraad Hero. Hoi. Om gaat filmpjes te streamen online en gaat reviews te doen van ja, voornamelijk gratis spelletjes. En ja, zoals je misschien al hoort, kom je uit Limburg. We doen het gewoon in het plat. Dat het ja, is net zo makkelijk hè. Ja. Ja. En we zien ook voornamelijk Steam spellen wat we doen. Of in het begin in ieder geval. Meestal door de gratis spellen van. En dan hopelijk dat je dan ook een beetje plezier hebt en ons subscribt. We doen het via Twitch. Dus we spelen het af op Twitch. Dat is gewoon twitch.tv/Speelkraam. En dan kunt je ons volgen en ook commentaar op de website achterlaten van ons. En dat is despelkram.times.nl, zeg ik het goed? Ja. Ja. Maar ja, die dingetjes die komen allemaal onder in de YouTube filmpjes. Die zeggen subscribe, like, whatever. Ik weet niet wie dat allemaal had op YouTube, maar Ik heb maar gehoord. ja, ik heb wel goed. Ja, vandaag gaan we dus een spel spelen uit PD The Heist. Was afgelopen weekend was dat een aanbieding op Steam. Kost iets van, was het, €4 of zo, €4,95. Op zich niks van te zeggen. Ja, het is voornamelijk een spel wat je met z'n tweeën, met z'n drieën of met z'n vieren kunt spelen als ik het goed heb. Ik heb het eigenlijk nog niet gedaan. Proef is me gewoon niet, ik weet het niet Nee, zeker. ook niet. Zojuist pas geïnstalleerd, dus Ja, dus we zullen het zien. ja, we zullen zien wat er gaat gebeuren. Ja, ik kan dus even kijken. Even kan wisselen naar het scherm. Ik zal het geluid weer even aanzetten. Enthousiast. Alright. Dat is op zich wel zo'n menu. Dan even op Play with Friends staan. Ja. Oh nee, ik moet er een maken natuurlijk. Ik kan student joinen. Friends only game, zullen we dat maar doen? Ja. Stiekem, te beginnen is 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ik heb geen idee wat ik me erbij voor moet stellen. Volgens mij is het allemaal met waves of niet? Als ze met waves op de gaaf komen of... Ja, ik weet niet, volgens mij moesten ze een bank overvallen. Maar Oh, ik weet niet ja. of ze dan zeg maar waves moest. Nou, we zullen het zien. We zien in elk geval 7 verschillende levels, waarvan er 2 gelokt zien op een of andere reden. Ik weet niet of dat nog vrijgespeeld kan worden of wat, maar we zullen zien. Ja, deze is wel heel goed op zich. Als het goed is, kan je joinen, Ro. Oké. Ja. Alright. Hij is bezig. Hij is bezig. Dan wachten we nog even. Op zich ziet er best wel ziek goed. Ik heb straks heel even gedaan om te kijken of dat ging met streamen. Mhm. En, ja, het ziet er best wel ziek goed. Timed out. Hoi. Timed out. We nog eens proberen. Het begint nou goed. Ik zal ik zijn fighten gewoon. Ja. Roger, over. Ja, hij is wel aan het verbinden, maar... Anders moest u er ergens in maken. Nou, dan mag het er altijd vrij goed bestien. You must leave your current game. Nou. En dan zijn ik hier dan. Nee, het ziet er nu dat het niet wil doen. Nee? Dan, Zal ik eens proberen? Ja, dat is goed. Oké, zelfde game hè. Als hem op Panic Room gezet, hadden we al gezien. Ja. Public game, friends only game. Dan denk ik dat het zo hebben. Hè. Ja, maar op create lobby Ja. gezet. Nou, schoos moest hem kunnen vinden. Ja, meeuwingtons. Waiting for game to respond. Wij doen dat ook. Ja. Oh, hier is mijn invite. Shift. Tab.
Nou, dat is meteen een groot punt in de review. Ja. Ja, ik moet zeggen, normaal bij Steam werkt het altijd meteen. De Steam Ik heb misschien spelletjes. een connectie liggen. Maar... Ja. Ik weet niet of ik een firewall dingen gekregen of zoiets. Dus misschien nog eens accepteren. Nee, zo te zijn niet. Timed out. Je kan ook kunnen online in de joinen. Ja, kan ook. Moeten we dan elkaar eerst in de party of zo? Of... Ik weet niet. Ik heb gewoon op online gejoind, zeg maar. Er zijn nu een hoop servers. Lobby, play online. Wat zullen we doen? Is die play with anyone gedaan? Of, Ja. Zullen we Mario.de Kuiper doen? Ja, is goed. Is je daar? Ja. Waiting Ja. for game to respond. Oh, Ja. ja. Later door. Ja, ben ik ook. Nou, die zitten toch nog bij elkaar. Starten maar. Klaar en starten maar. Mario de Kuiper is joined. Hallo. Oh, ik kan gewoon op ready dan. Oh, dat had ik nog niet in de gaten. Ah, nee. Heb je zit er nog joining en dat loopt op tot 100% neem ik aan. Ja, dat denk ik wel. Time has been lost. Is ze weg, jong? Ja. Volgens mij staat één bestek weer een... kan zich nog spelen? Ik zit er nog in, ja. Of moet er eens een... Oh. Waarom kan ik er niet bij dan? Of waarom mag ik er niet bij? Ik probeer nog een keer te joinen. Ready. Want ik zie hem bedicht Newingtons joining. Ik heb zo... Ah ja, time is joining. Ja, nu zie ik bedicht ready. Ik zal eens even voor even met rekenen starten. Ja, we zijn al bezig, zo te zien. Oh, zit je? Oh, Ja, volgens mij heb je er nog bij. ik ben er ook bij, ja. Ja. Oeh. Zo te zien moeten we die polities neerschieten. Hé, links van dich. Oeh. Ziet er een beetje raar. Oh. We zitten nu bij Pieter. Oké. Oh, dat is een juggernaut. Ik is die wapens ook oprapen. Ja. Bulldozers down! Schiet die Nee, massa in een adem schieten. 10 seconds now! Op 2 kan ze trouwens wisselen van wapen. Ja, hij ligt er een in bed. That's the guy we're looking for. Start getting some blood samples. We need to validate them before we can leave. Oh, dan dat mag is hij een dat- dealer, dat is een dealer in het spel. Find a few and start validating blood samples. You Ik can zit have er several voor. working at once. Find needs the blood samples to have a Die is virus geraakt. 65% over. If the sample fails the validation test, we Oh. the guy. Oh, dat is rook hier You will allemaal. need 2 successfully validated vials. Oh, er zit hier iets door de moor gezet. Wow, zoek ze daar, maakt dus een sliding. Dan moet je verder in de gang gelopen. Ja, ik zie niet echt veel heen. Ik kan allemaal meer. Met 1 en 2 kan ze wisselen van wapen. Ja, Take cover. Ja. Wait him out. Moet ik met de blok staan, maar kan ik... Oh, het ligt neer. oh, dat is een kleine minikant op.
neer. Ja, Ik kom me helpen, mijn beste kameraad. doe dat maar. Oh, ik lig langs dit. Misschien weer niet zo goed in het spel. Ik kreeg nooit druk met ons. In de eerste instantie wel goed. Ja, op zich wel. Oh. Oh, Dan, is het dan weer? voet rust op de grond heen. Ja. Nee, ik ben het met toe, want ik ben alleen maar spectator. Ik leg ook op de grond nu. Respawns. 3 minuten. Als het de gooie PC is, moest ze wel de instellingen gaan aanpassen. Dat ben ik vergeten zo te zien. Ja, dat is slechte graphics. Ik heb dus nog alles op het workje staan. Oh. Ik denk dat we het niet gehoord hebben. Ja, ik denk er dan niet. Zo grappig op zich met die clownsmaskers. Ja. Die op zich not bad. En nou? Waiting for server. Even een andere server doen. Dat kan ja. Ik kan wel goed gaan. En game. Yup. Cornholio. Is er daar staan? Zit er een in? Cornholio. Ja. Ja? Slaughterhouse. Ja. Roger. Maar dat dingen nog niet aangepast moet. Cornholio it is. Ja, ik denk als ze hoger level weer, zeg maar, dan kan ze ook andere wapens kiezen en zo, want je kent ze wel die dingen, maar dat zit allemaal op locked. Upgrade progress, dus eind van A. Waar was die set staan? Door rechts, dus zeg maar Ja? ready en zo, en daarboven staat, ik ben nu een game, maar. Oh. Ja, achter ons komen ze al meteen. Ja, zie je. Oh, meteen low ammo. No ammo. Oh, die komen hier vooral, joh. Oh, de trap af, ja. Dat is eigenlijk kies. Die doe hier ook granaten binnen, joh. Ik kan ook ergens ammo krijgen of zo. Ja, ik heb een ammo bag bij me. Al zeg ik de pupjes niet altijd slow zijn soms. Ik weet alleen niet wat we helemaal te doen met dat ding. Dat hij, Oh, dat is bezig. Kijk. Dat is hè, dat moet wachten tot we moeten het gewoon beschermen. teammates aan. Oeh, hier strijden met een shield. Oeh. Wat is hij dan? Dat is een of andere automatische turret of zo gaat. Of er nog een achterspringen. Oh, dat is de verkeerde. Ik weet geraakt door iemand met een shotgun of Better be a massive pile of gold in there. Challenge completed. Zeg wel we ergens ammo kunnen krijgen? Ja, even mee. Come get some ammo. Ah, kijk eens aan. Ik kan ze zo neerleggen met G.
Ik denk dat er standaard mee begint, maar ik ken ze bij mij ook goed. Ik heb een boor en nog wat in mijn... Ja, ik heb een boor en weet niet, een tyrus of zo of mensen. Het is nog niet ganz duidelijk wie ik dat moet gebruiken. Oh, nog 70 seconden voordat de boor uitladen gaat. Er is zo'n boor, daar heb je zo'n kluis met de boren. Er raakt me iets in. Oh, er komt iets is onderweg. Oh. Ik heb een civilian gekild. Mogelijk al niet. Oh, ik heb een keer gekild met een shell. Kom even de shell eens opgraven. Kopschot, jongen. Kopschot. Komt er in de trap hier. Dat moet nou wat keuren. Ja, dat is ook het leeg goed. Oeh, ik denk dat ik Waar zit hij dan? Oh, daar. Oh, ik kan niet goed zien. Special units van de politie. Kijk wat dat blauw duiken is. Het is een beetje dat Left 4 Dead idee, alleen dan tegen politie in plaats van... Ja, inderdaad. Oh, op zich is dat niet... Oeh. Sorry? Ik heb er nog een bij. Ja. Het is wel jammer dat ze dan net als iemand wachten als iemand de beek hebben. Ja. Maar ja. Het is niet alles hebben. Precies. Maar op zich als het met 4 vrienden thuis is, is dat natuurlijk wel leuk. Ja. Ja, moeten we een keer aan Ruud vragen of hij dat ook Ja. zegt. Oeh. Ik kom meteen Reputation level. Oh. Ja. Kom maar heen, ik heb... Zeg een idee wist je granaten goed is? Nee, hij is de granaat hier wel. Ja, of... Ja, dat weet ik niet. Het is wel handig zien. In Call of Duty hier, jong. Oh. We kunnen verder. Ik zal even mijn ammo bijeen halen. Er komt er nog één op de wc. Heb je de opgeraakt? Wat zit je hier? Oh hey. Ik ken ze dus een beetje zien in het vreun. Ja. En die kroepen allemaal onder die poort door. Ja, zo inderdaad. Oh, het komt van alle kanten heen. Wat is het? Hey. Voilà. Kom hier naartoe. Hey. Oh. Boah, ik kom er veel blauwstraat heen. Ik denk dat we even iets bij de auto moeten doen. Ja? En binnen doe het. Oh, ik ben getaser. Je moest haar killen, anders dan... Oh ja. Ja, dat is nou weer Left 4 Dead Je inderdaad. moest wel zo'n zak gaan halen dan. Ja, ik kan er nu opgraven. Ik heb een turret met geld, jong. En een turret met gasoline. Het speelt wel lekker hè? Ja, op zich wel. Het valt me niet tegen inderdaad. Oh, zullen die maar even ophelpen? En ik heb er nog een door, onder de dingen door. Oh, ik heb geen keuken hier. Zo, blue ammo. Deze is nog zo'n coole vak weer. Wie deze staat met K hè? Oké, ja. Ah, dat ken ik niet. Oh, teammate is down. Ik kan het ook,
Oh, ik ook. Ja. Ja. Ja, ik ren hier even ergens achter zo'n ding. Oh, ik denk dat we hier de pinuut zien. Kom eens redden. Ja, ik ben al dood. Oh, ik ben ook mee. Oh, maar ik spawn over een paar seconden, dus... Oh. Oh, toch niet. Ja, op zich. Wat vind je ervan? Ja, op zich wel leuk. Ja, ik vind het best wel Beetje grappig. wennen, maar wie dit allemaal werkt, maar het Mhm. is wel toffe gameplay. Ja, dat kunnen we zeker vaker doen. Ja. Ja. Het is ook de bedoeling hè, dat we steeds een review doen over een spel. Mhm. Beetje hoe lagen en zo en dan ja, alle gameplay daarbij, dat kunt dan op de website in het archief hè. Ja. En ja, dit is dan de eerste aflevering. Het is voor ons een beetje wennen. Maar wij geen idee, totaal, ja, hoe is dat? Totaal onvoorbereid niet, maar Beetje totaal, stroef. ja, totaal nieuw voor ons. En als je ideeën, tips of weet ik het wat, dan maar huren. Ja. YouTube, Facebook comments. Al die dingen komen sowieso op YouTube, die links naar alle verschillende Twitch TV, YouTube en Facebook. Ja, ik zou zeggen, is de volgende keer. En meestal dan in de review doen we altijd nog livestreamen. Ja. Dus of bij mij of bij Roel met kijken, hoe we live het spel nog verder spelen. Ja. Ja, ik zou zeggen tot de volgende keer. Ja, bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Hoi! Hoi.